kreeg de vraag: worden de sluiswachters niet helemaal gek van de aantal keren dat er nu al is aangebeld? Nou, het antwoord is nee, want dat hoeven zij gelukkig niet te doen. Dat doe ik. Alle foto's die jullie maken krijg ik toegestuurd en ik kan in een database kijken wat er gezien is. Ik kijk naar de aantallen vissen en de soorten en bepaal dan of het handig is dat de sluis al geopend wordt. En dan neem ik dus contact op met de sluiswachter. Nou, inmiddels hebben jullie al meer dan 90.000 keer op de bel gedrukt. Daar staat natuurlijk niet altijd een vis op, maar gelukkig kunnen we er vrij vlot doorheen scannen. Dank je wel dus daarvoor. Nou, of de sluiswachters gek worden van het openen van de sluis? Ook dat niet. Ze zijn enorm betrokken geraakt bij het helpen van de vissen. En soms als ik ze vraag of ze de sluis willen openen, dan krijg ik te horen dat ze dat al gedaan hebben, want ze zagen zelf ook dat de vissen lagen te wachten. Nou, dan weet je dat ook weer. Heb jij nou nog een vraag? Stel hem hieronder in de comments en misschien kan ik er volgende week antwoord op geven.